Die wedstrijd is in Sassel in Parijs. Dit is Sassel A.
Dolly. Kijk eens naar me. Nou weer gooien.
Met vuur. Oppas voor me. Go around this way. Okay, halftijd.
oor. Daar gaat die bomsquad. Achter die lijn te gaan staan. oor.
wow. Dat zijn mes. Teruggaan. Waterdruk reduceren.
off. Ça dépend. On off. Bravo. Bravo, Dre. Dre, Dre.
Deze einde. Może pan